Eind mei 1969 naderen we het Zeeuws-Vlaamse dorp Boskapelle. Nooit van gehoord? Toch bestaat het dan echt. Een dorp zoals talloze in Zeeland. Een dorp met een café. En natuurlijk een kerk. Iedereen is de Rooms-Katholiek. Een dorp met middenstanders. En natuurlijk een school. De Hoofdstraat, die hier de Bossenstraat heet. Met nieuwbouwhuizen zoals in vele dorpen. Er wordt volop uitgebreid. Een dorp met oude mensen en jonge mensen. Een dorp met vrouwen die voor het huishouden zorgen. En mannen die veelal op het land werken. Want Boskapelle is een echt boerendorp. Het grootste deel van de werkende bevolking is werkzaam in de landbouw en de veeteelt. Bent u al nieuwsgierig? Trek dan met ons het dorp in. We gaan naar de Kerkstraat. Tegenover de kerk is het postkantoor en hier zwaait Agnes Dobbelaar de scepter. Fons de Bakker komt met een postwissel geld overmaken. Fons is wethouder en heet in de volksmond de burgemeester van Bos. Verderop is Café Sport. Gerarda Vonk en haar man zijn de uitbaters van dit etablissement. Wekelijks is daar de Pierclub te vinden, een populair Vlaams gezelschapsspel, vooral beoefend door de wat oudere mannen, die naast het pieren hier ook een kaartje komen liggen, zoals Miel Bitterrijst. Rechts zien we Piet Remery met Fieleke Verbiest. Tuurke van Damme. Links Joost van Koolsen en in het midden Co Vink. Dit is Harry van der Meijden. Jan Wolfelaar. Voor in beeld Joost van der Veken en rechts Piet Gelderland. Leo Lambert en links Broer van Bunderen. Wethouder Fons de Bakker aan de praat met Co van Hoven. Co, die met kermis altijd zijn mondharmonica bespeelt en die meer dan 100 jaar is geworden. We trekken verder de Kerkstraat in. De elektriciteitszaak van Jo Magnus. Jo heeft deze film flink gesponsord. Door 35 gulden te betalen komt zijn zaak uitvoerig in beeld. Hier zien we Jo rechts met zijn vader Piet Magnus. Links zijn vrouw Tilly, die buurvrouw Agnes Dobbelaar, ja die van het postkantoor, de voordelen opsomt van een volautomatische wasmachine. Ze hebben ook een rijwielwerkplaats. En daar werkt Milcom Piet. Ronnie Lambret is een bekende voetballer. Hij speelt behalve voor Vogelwaarde ook regelmatig mee in het Zeeuws elftal. In de huishouding van Jo en Tilly werkt Tilly de Waal. De lagere school heet hier de Sint-Jozefschool. Meneer Koopmans is het hoofd der school. In de jaren 70 fuseert de school met die van Rapenburg. De dorpen Rapenburg en Boskapelle vormen sinds 1936 het dorp Vogelwaarde. In 1970 zullen deze kinderen door een nieuwe herindeling Hontenissenaren zijn. Ronald Koolsen, met rechts Peter Dankaart. De Lassie-hond is dankzij de televisie een populair huisdier. In donkere jas Erik van Vlierbergen. De Raiffeisenbank in Boskapelle, of in Den Bosch zoals ze het hier zelf noemen. De bank wordt beheerd door meester Koopmans. Jos van Damme komt eraan met zijn spaarpot. De bank zal later fuseren met de Boerenleenbank en dan verder gaan onder de naam Rabobank. De centen, stuivers, dubbeltjes en kwartjes worden geteld en bijgeschreven in het spaarbankboekje van Jos en dan veilig opgeborgen in de kluis. In die tijd weet de bank nog heel goed wie haar klanten zijn. De hoofdstraat van Den Bosch, de Bossenstraat. Pietje Kind in zijn moestuin. Zo te zien aan het vat tegen de gevel stoken ze oliekachels. In de Rozenstraat maken we kennis met links Tilly Lafever en naast haar Ellie Lauret.
Wekelijks komt in hun straat de bloemenman met verse snijbloemen. Zo gaat het dan in hun dorp. Allerlei mensen komen langs de deur met hun koopwaar. De Rozenstraat is pas nieuw. Boskapelle breidt aardig uit. Liesbeth Marcus. Een nieuw huis, een nieuwe telg. Baby Martin Lambert is op 23 mei geboren. Vandaar dat we weten dat deze film eind mei 1969 opgenomen is. Zijn moeder is Zulma Mahu en de kraamverzorgster heet Astrid van Dijk. Viviane is de trotse zus van baby Lambert. Verder de Rozenstraat in. Dit is Ellie van Goetem met haar zoontje Frank. Claudia Roktes. Haar moeder, Tilly Lambert. Leonard Lauret, de schilder. Hij onderhoudt zich hier met Co van Fraaienhoven, oftewel Co Schoen, schoenmaker uit Zaamslag. Hij gaat de deuren langs om te kijken of er nog wat te repareren valt. Marieke Kouwijzer. Daar gaat Louise de Klerk. Op het Kerkhofpad woont onder meer Marie Verbraken en Lie van Laar. Dit is Rosa Colson. Lisa Bakker, de zus van Fons, de ongekroonde burgemeester van Den Bosch. Louisa Dankaart, gerespecteerd Bossenaar. Zij onderhoudt belangeloos het Mariakapelletje aan de overkant van haar huis. In de Kerkdreef het huis van Omer Verbiest. Zijn vrouw Lisa van Esbroek. Omer die houdt onder meer varkens. Achter hun huis en stal is het altijd een gezellige boel. In de Kerkdreef komen we opa Joost Vlierbergen tegen. Hij wordt gadegeslagen door zijn kleinzoon Marcel. Aan het dorpspad staat de graanhandel van Louis de Bakker. We gaan de Schoolstraat in. Dit is Marie Remery en de dochter Anita. Nog een moeder met kind. Anna de Rooij met dochter Christel. Kijk, en daar is Emma Mel met haar buurmeisje Agnes de Poorter. Geert Gelderland woont ook in de Schoolstraat. We zien hem hier met zijn vrouw Mien en zijn zoon Peter. Nu ziet hij waarom deze straat de Schoolstraat heet. Harry Mel, zoals vele Bossenaren, actief in de moestuin. Iedereen eet er groenten van eigen bodem. Fonske de Loos, een tevreden Bossenaar. Ja, ze laten zich graag zien, die Bossenaren. En daarom komen we volgende week graag nog eens een keer terug.